Zetterberg. Hangt de bijl in de wind. Zetterberg. Goed gespeeld van Zetterberg. Akin, scherpe hoek. En de goal. En het is 1-0 voor Anderlecht. Serhat Akin, de Turk. Zijn vijfde competitiedoelpunt. Tijdje op de bank moeten zitten omdat Yestrogol het zo goed deed. Maar nu opent hij de score hier in de klassieker tussen Anderlecht en Club Brugge. Na 34 minuten is het 1-0 voor de vice-kampioen thuis tegen de landskampioen. Serhat Goor. Dus draait hij naar binnen. Tweede paal zijn ze iemand vergeten. Serhat en de goal. En het is 2-1 voor Anderlecht. Serhat Akin. En Club Brugge mag weer herbeginnen. Prachtig afgewerkt hoor. En wat zal Frankie Verkouter zichzelf op de borst kloppen dat hij die Serhat vandaag de voorkeur geeft op zijn topscorer, op Nenad Jastrovic. Want dit is weer een heel moeilijk te maken doelpunt, maar doet het toch. Veel vrijheid, prachtige positie gekozen en een soort lop. En Boutina wat laat. Moeilijke bal. Komt nog goed bij een Boompenza. Wilhelmsson, de schacht is mee. Wilhelmsson geeft hem aan de schacht. Tijd en ruimte om voor te zetten buitenspel, ja. Dus dit gaat niet door, de derde van Serhat Akin. Eens kijken, op het moment dat de bal vertrekt. Nee, geen buitenspel. Ginder achteraan staat Van Oudenaarde, die buitenspel op. Het tussen club en Anderlecht blijft 6 punten. En Standaard is los op kop met 3 punten voorsprong. Anderlecht in het zwart. Het is een pure verdedigende middenvelder, de Fransman Wilhelmsson. Serhat Akin. Met een beetje geluk krijgt hij die bal nog mee. Maar dan ging die bal naast. Rougnier repte zich nog wel. Dat scheelde niet veel. Hij legt even uit dat die bal weg moet. Theatraal als altijd, Pedro Rougnier. Hij vindt vooral dat Standaard te ver terugkruipt. Geen buitenspel. Serhat Akin met de kans en met de goal. En met de 1-0 voor Anderlecht. We spelen 33 minuten. 1-0 Anderlecht. En Rougnier nu toch geklopt. 1-0 voor Anderlecht. Belangrijke goal van de Turk. Ja, het is doorkoppen van Pujol naar Serhat Akin. En Anderlecht 1-0 voor. En belangrijk Pujol. En dan toch een Onyewu gemist.